Het is maar een lietshoekje noord dat van het laan helle hoog te worden. Het is inschedden bij wijze van proef. Het gewas op zich heeft zich enorm uitstoeld. En ik hier toch dat van 60 kilo sojagraan wat we dan uit Amerika weggekregen hebben, de Red Turkey Wheat, dat die hier zo mooi opgroeien zou. En daar is de Fries wies mee. Want het lijkt erop dat het slag is de oernood uit de tijd van Menno Simons weer om te krijgen op de bettegroen van de Tjerke Hervormer. Het is wel heel mooi dat het weet wat hier dan misschien bijkomen is. Maar dat zeker in Duitsland en in Oekraïne en Rusland verder vermeerderd is. En dat de ministers meegenomen hebben in geheime relaties in kisten en in sjem van jurken. Dat ze dat meegenomen hebben naar Amerika en dat ze het even uitscheren hebben. En nou, in de laatste 4 jaar is het in Amerika weer heel groot ontwikkeld. De Red Turkey Wheat is daar weer heel erg op een merk komen. Maar het is al bewerkelijk. Dit oernood wordt heger en had een tinnere stalen. Het waait dan ook makkelijker plat. Maar dit graan hier wel heel specifiek dat het weer omheen komen is. En de Amerikanen zijn al van don't worry, it rises up again. En thanks to the Lord. En nou ja, klaar. Wij doen dat op een andere manier. Wij zeggen het waar is baas. Maar het heeft zich inderdaad weer wat opricht. En het heeft de kappen weer opzetten. Het project is nog lang net klaar. Er komt een vervolg. Ja, als het goed slaagt het maar de bakkerij. En als de molenaarster Christa Bruggekamp in Wietmassum, die zult mjellen. En daarna ik bakken. En als dat oerbroodje goed in de smaak valt en we kunnen er een goede merk van vinden, dan zien we een pad van dit mol wegbroeken om takken meer weer in te zetten.